Heeft hij een eigen feestpaviljoen? Ja, hebben we gehad, hè. Hebben we gehad. Het feestje is al geweest. Wat feest is al geweest? Vaste lof, het moet nog komen. Dat moet hè? nog komen, dat moet nog komen. Maar dit was een feestje voor het versieren van het huis. Oké. En wanneer wordt het? 3 januari al. Oh, muk. Ja. Wilt je binnenkomen? Muk het? Jazeker. Ja? Zeker. Op audiëntie. Zeker. Onze held op sloffen. Dat ook nog. Ja, kom even snuffelen. Zo, Ze weet niks. ja, is het nou goed? Ja, Kom die, zo. die box kan ook in de was. Hé, de woens heel wel chic, man. Ja, mooi hè? Potverdikkie. Er is niks mis met. Maar het forceren is, Ja, is gelukt. noodtevredenheid Ja, verlopen. zeker, zeker. Ja? Maar als ik die tent zie, dan is het ganse dorp Het was druk. en nog meer, Ja. en nog meer Ik zei het ook regels. nog allemaal in, dit gezien. Door de drukte heb ik nog niet de tijd gehad om het allemaal op te ruimen. Dus zolang het windstil is, kunnen we dat te staan. Oké. Anders moest ze Ja. op gaan passen dat het niet opstijgt. Hij is misschien. weg geweest, joh, de dag voordat het feestje was. Jo. Toen lag er in de boom en hebben we hem midden in de nacht moeten hergroeperen. En kreeg ze toen geen zorg in de zin Nee, van joh. dit is een vuurteken? Nee joh, Oh. rustig blijven hè. Altijd rustig Kom blijven. erin, kom erin. Kijk door de lampjes, Alles hè. de slijs die het nog kloor. Is dat die een medaille? Dat is mijn prinsenmedaille, mijn onderscheiding ja. Dat zijn er twee, hè? Of jouw hoor. Ja, ik heb 2 kinderen hè. Ah. Dat is niet de medaille die ik draag, die hangt op mijn pak. Nice. Ja. Bist ik eigenlijk een jong van één? Nee, ik ben geboren in Geleen en opgegroeid in Zittert. En ik woon sinds 3 jaar in het mooie Genoot. En dan al prins? En dan prins geworden, ja. Ik ben de oudbater van het gemeenschapshuis hier in het dorp. Oh. 6 jaar geleden. Oh. En toen is het een beetje gaan groeien, dus ja. Dus in no time kent ze sowieso iedereen. Ja. Iedereen kent die. Ja, dat is zeker waar. Dus ja, toen kwam de vraag of ik dat wou doen. Ja, dat was een druim die van vroeger roedel was. Ja, serieus? Ja. Ik heb vroeger bij de Marotte gezet in Zittert, in de Rood van Elf, toen ik in Zittert woonde. Oh, dat is mijn kachelbak. De kakelman. De kachelman. Goeiedag. Goeiedag. Ja, we hebben wel een filmploeg op de vloer, maar... Oh, Richard. Kop, dat Oh weet ja, ik. de geest. Kop, dat weet ik. Hallo. Hallo, Hoi. de kakelman. Ja, kom binnen. Ja, door een ding zo zeggen. Doe die ding. Hoi, Hoi. welkom. Is er gaan los? Met, Nee, ik kan even kijken of we hem kunnen maken. Want hij is nog nooit gebroken door ons sinds dat vrij wonen. Oh? Dus Hoe lang heb je hem al? daar zit er al heel lang in. Maar veel wonen niet pas 3 jaar. Oké. Nou, dan ga je stikt die ding doen. Ik vind het goed als we gewoon verder kan. Ja, ik kan het gewoon doen. Ja? Hey, zien dat nog stille getuigen van gisteravond of zo? Nee, ja, wel van gisteren. We hebben gisteren op het spaarkasavond gehad. En ja, dus... en ook waar camping teach als thema. Dus we zorgen voor de gatangers uit en als prins natuurlijk. Oké. Er zien natuurlijk foto's van, maar die werden natuurlijk met hand en tand... Die worden nu nog beschermd. Die werden nu nog beschermd, ja. Hey, de schraven leren, hè? Ja. Waar komt de naam vandaan? Wist ik dat? Schravelen is showen, surgen met spullen heen en weer. Dus dat is daar komt de naam Schravelen vandaan. Oké, maar boren het vroeger harde werkers of zo? Dat die Ik altijd denk dat het bezig daar waren? achter zit, ja. Zeker. Op zondagavond over ook schravelen met de schravelaren. Dus dat is dan een beetje langs een, in een klein café zo gezellig mogelijk proberen te maken. Bij ons in het noorden hè, van de provincie waar ik dan Mhm. vandaan kom. Als we dan in kennelijke staat nog een oventje doorhalen Ja. met de CV, met de carnavalsvereniging. Als we dan naar hoes toe wankelen, dat noemen we dan nog schraven. Ja, zo kent ze Er het is ook nog een hoes beetje geschraven. Ja, ja. En als we nog een leuke foto maken, dus maar een tip, hè, dan moesten we wel even een stukje rijden. Bij ons net over de grens in Duitsland Ja. leed een gehuchtje, dat heet Schravelen. Oké, ja, dat is wel leuk. Kunt je om, misschien met te de club weten. nog een Ja, keer ja, ja. naartoe, maar dat blieft onder ons, hè? Zal ik beschermen, ja. Ja, ja. Heb ze zelf die een pak mogen kiezen? Ja, helemaal zelf mogen samenstellen. Ja. En wie maakt dat dan?
Salon Roger in Maaseik heeft dat gemaakt. Oké. Ja. Verzin al, ik geloof dat ik het 21 mei heb opgehaald al. Dus sinds zo lang waren we ook klaar. Oh man. Ja. Och, doe. Ja, ik ben, Hé, aan mijn kloert man. Wie lang is dit dat geheim moeten halen? ik ben 12 januari gevraagd in 2024 en 15 november uitgeroepen. Dus 10 maanden. Is dat heel gangbaar dat prinsen zo vroeg Geen bedaan idee. leren? Geen idee. Ik hoorde van mijn voorganger, dat waren op Valentijnsdag gevraagd. Dus een maandje later. Dus Goh. ja. Is dat die wederhelft hoor? Op de... Ja, dat is mijn vrouw. Is dat de trouwfoto? Dat is ook nog de trouwfoto, ja. Ja. Wie lang zit je samen? 10 jaar, of 13, 14 jaar. 14 jaar. 14 jaar. En hoe lang getrouwd? 10 jaar getrouwd. 10 jaar getrouwd. Ja. En 2 kinderen, hè? 2 dochters. Dus, In welke leeftijden? 4 en 7. Kregen die dat een beetje mij al? Die hebben we de avond van tevoren verteld. En dat waren heel speciaal. En ja, die oudste die is gaat verleggen, maar die jongste, ja, die is veer, die rent overal de Polonaises voor op. En, die, Met 4 jaar? Met 4 jaar. En ook als er een Polonaise begint en ze wordt overgeslagen, dan is ze boos. Ze moet en ze zal met. Dus Oké. dat deed het heel goed. Dus dat wordt des materiaal voor de jeugdraad? Voor de jeugdraad, dat denk ik wel, ja. Hebben ze Dat die is- hier? Die hebben ze, jazeker. En ik woon dan in Grootgenoot en de jeugdprins woont toevallig dit jaar in Kleingenoot. Tim? Of Tum. Tum. Tim, ja. Leuk. Ja. Tum. Dus, Hey, heb ik dat nou goed gezien, Mitchell? Want dat is tegen een dat voetballiefhebber ook bij nog. zo hoog. Ja. Ik zie er een boek Ten Hag, Suarez, Ik denk dat er bijna allemaal wel staan. Cruyff, X, Zlatan, Ja. Gijp. Dus hier stiert regelmatig voetballen op. Ja, zeker. Zeker. Toevallig geen voetballende dochters. Nee, helaas. Helaas. Dat geluk heb ik nog niet. De jongste probeert het wel, maar is nog niet zo'n... ik moet liever werken door eerlijk. Want Dick Soes natuurlijk. Best wel geen trotse papa langs de linie willen Tuurlijk, zien. tuurlijk. Maar... Waar zien ja. ze allemaal? Mijn vrouw is Haiti met een vriendin en mijn dochters, omdat we dat feestje hadden gisteren, slapen bij opa en oma. Oh, Dus en wie gaat die halen? nee, want we moeten vanavond naar Kunder. Naar de zitting in Kunder. Niks is zonder wie Kunder. En dus ze blijven nog een nachtje slapen. Bij mijn ouders. Dus, Oké. ja. Heeft ze dat bij die jongste erdoor gekregen? Ja, dat ja, toen ja. niet mee kan in de Polonaise dan vanavond? Ja, ze had bij opa smorgen op de zaak, die had een horecazaak ook. Dat was morgen de receptie van door de carnavalsvereniging. Dus ze is met het versieren en dat vind ik het helemaal prima. Ik mis wel één belangrijk item nog, de steak. Dus steekt er, even de kachel. Oh, door! Ja. Moet ik even kijken? Ja, tuurlijk. Zal ik hier even naar beneden? Ja. Mitchell, Ian. Wow. Dat is gaaf. Ja. Oh, dat is een moodboard voor de penkers. Alleen dat staat bezig. Nu vaart meer. Is dat boven enkelwand? Is dat boven? Enkel, ja. Ja, wacht even. Dit ging er boven. Filou en Olivia. Meer een dikke... Snoekelige namen. Dikkere kapsel mee. En zo eigenlijk is het goed zo een camera-inspectie doen. Van boven hoe de show goed zit. Of de show nog geschikt is. En de kachel zelf. Ja, alles is te repareren. Maar ik denk dat dat even duur is dan niet. Ja, oké. Wij laten dat nog eens een keer doen. We hebben er wel contact over inderdaad. Is toch niet hetzelfde hondje van net, hè? Ja, zeker. Ja, ze zullen. Is dat al 10 jaar geleden? Ja. Ja. Oh, vet hondje. Dat is heftig. Ja. Nee, goed. Maak het maar even af hier. Ja, is goed. En dan We hebben wel contact. dan even dan. Ja, Ja, we zien het de volgende dag. ook goed. Wat? En anders kom ik nog een keer even terug. Ik kan zien gewoon niet dingen. Ja, dankjewel. Geen probleem. Jo, dankjewel. Hè. Hoi. Fijn weekend, hè? Hetzelfde. Hoi. Hoi. Dit is de algemene medaille van... Ja, dat is de medaille van de verenigingsmedaille en de is dan van de jeugdprins. En de jeugdprins draagt niet medaille. En dit is het Oké. spelletje van de vereniging. En ik zoek een eindspeltje. Ja, dat is even donderdag geweest in het Vaste Café. Oh, dat moet nog goed gezonden worden. Ja, het was 13 februari, zeiden ze, toen we daar waren. Oké.
Dus ja. Dat hebben we hier misschien wel eerder in de uitzending. Ja. Nee, dat weet ik En, niet. we Maar het zou zomaar mogen, en kunnen. de prins wordt ooit geroepen door, dus dat mogen ze toch absoluut niet zeggen. Ah, die aflevering. Ja. Het was indrukwekkend. Ik stelde nog even als allerlaatste van dit gesprek een standaard vraag. Waar kiek ze het meeste naar uit? Naar de optocht. Toch? Ja, dat is hier een werk van tevoren. En sinds een jaar of 4 organiseer ik onder andere en nog een van de carnavalsvereniging door een optochtparty omheen. Een groot feest op het plein. En ja, dat is wel heel vet. Dus daar kiek ik gewoon uit. En dit jaar was de eerste keer niet als presentator, maar als prins. Dus ik ben heel benieuwd wie dat gaat worden. En wie die er vervangen wordt. Ja, daar hebben ze ook een oud prins gaat dat doen. Dus ik ben benieuwd wie dat Oké. gaat doen zijn.